goedemorgen. We gaan zo helikopter vliegen. Nog nooit gedaan. Jij ook niet, toch? Nee, nooit gedaan. En ja, heel benieuwd natuurlijk. Dus we gaan zo de lucht in. Daar staan ze. Ze zijn groot. Okay, the seats that are allocated to you, please stay seated on those seats. Right, safety belts are standard airline safety belts, put them on and then keep them on. Right, we will help you into the helicopter, we will help you out of the helicopter, so please do not open or close your own doors. Vanuit de helikopter heb ik echt van alles gezien. Natuurlijk de stad Kaapstad, maar ook vele bergen, de oceaan, de mooie witte stranden, van alles. Ja, vooral die baaien hier vind ik echt mooi om te zien. Kijk, daar is de Lions Head waar we gisteren betrokken zijn. En, waar ligt de Tafelberg nu precies? Hier, Oh, daar, ja. Met die wolken erbij. Dat hier zo die bergen zijn en echt meteen daarachter is er helemaal vlak. Hè? Ja. Are you guys okay back there? Yeah, we are. In the Chapman's Peak and here in the front we have Long Beach. On the right we have Komiki, which is the little park. And down there in the south we have the Cape of the point of the Cape of Good Hope, Kaap de Goede Hoop. And here links is the weg van Chapman's Peak. This valley that we are flying now is the Sun Valley. There's most of the day, every day sun. Mooi hoor, die wolken ook hier voor die bergen. Ja, heel mooi. We have our traffic in the Meersburg area, helicopter meervracht over 2000 foot routing north to Kenilworth and the waterfront. Toen kwamen we terug en toen was er een verrassing. We mochten mee op het oude militaire helikoptervlucht hierachter. In 1966 heeft hij nog in Vietnam gevlogen. En dit is dan het enige helikoptervoertuig wat nog gebruikt kan worden voor commerciële doeleinden. En hoe waanzinnig is het dan dat wij twee gewoon mee mogen. En dat was echt super gaaf. De nadruk lag daar niet zo op de rondvlucht, maar meer op wat de helikopter kan. En we gingen echt super hard, super mooi over de stranden heen. Echt, ja, we vlogen 10 meter boven de boomtoppen met 110 knopen, dus ongeveer 180 km per uur. Echt super spectaculair.